Welkom op dek 11 van de Celebrity Silhouette. Op dit dek hebben wij een balkonhut van de Aqua-klas. We hadden eigenlijk een gewone balkonhut, maar we hebben via een upgrade een luxere kamer in de Aqua-klas gekregen. En ik ga jullie zo dadelijk de kamer laten zien en dan vertel ik een beetje wat de verschillen zijn ten opzichte van een gewone hut. 1578, dat is onze kamer. En je kan simpel naar binnen, gewoon met je pasje. Nou, dan gaan we gelijk bij de badkamer beginnen. Hier zit de verlichting, maar we hebben hem al voor het gemak aangedaan voor jullie. Nou, hier aan de linkerkant hangen onze baddoeken. Heb je ze niet meer nodig, moeten ze ververst worden, dan gooi je ze op de grond. En de steward weet dan dat ze ververst moeten worden. Dus je bepaalt zelf wanneer dat gebeurt. Hij komt 2 keer op een dag. En in een gewone balkonhut is dat maar 1 keer op een dag. Dan hebben we opbergruimte voor je toiletspullen. Met een glazen deurtje. En een houten deurtje. En nog wat laadjes. Die gaan niet zo soepel, zoals jullie zien. Nou, toilet en de douchecabine. Nou, in de douchecabine is een wat luxere douchekop. En je hebt van die jet hier zo zitten. Dat heb je niet bij je gewone balkonhut. En een ander voordeel van de Aqua-klas kamers is dat je dus mag gebruik maken van de spa-producten. Dat is shampoo, conditioner, bodywash en dan hebben we hier nog bodylotion en lippenbalsem. Nou, wat een nadeel is, dat vinden wij tenminste een nadeel. Bij de meeste cruise lines dan heb je hier zo een waslijntje. Nou, dan kan je je badkleding nog te droog hangen als je in de spa of in het zwembad bent geweest. Maar ja, dat is hier niet. Dus ja, dan hang je het maar in de douchecabine aan de nodige dingen. Maar één ding wil ik nog laten zien. Want geloof het of niet, waar denk je dat hier de drankglazen staan? Onder de wasbak. Een hele vreemde sluiting ook. Bij toeval ontdekten we dat het hier stond. Want ja, wie verwacht dit nu, hè? In de badkamer. Nou, dan hebben we hier nog 2 haken. Nou, daar kan je je jas of een badjas aan hangen. King size bed. Met daarboven, boven ieder deel van het bed, zeg maar, opbergruimte. En nachtlampjes. Nou, er zijn dan aan allebei de kanten van het bed zijn er ook een soort nachtkastjes. Ze zijn niet gesloten. Maar goed, er staat een telefoon op. Maar je kan er ook iets anders op zetten. Dan hebben we hier een kledingkast, want het is alleen een hangkast. Ik vind het zelf wel jammer, want ik heb ook graag wel een liggedeelte. Maar hier kan het alleen maar hangen. En wat er heel verrassend in deze kast allemaal zit, ook omdat dit een spa-klas, aqua-klas is. Je krijgt hier zo badjassen. En van die geweldige slippers. Met de X van Celebrity. En wat er ook nog is, maar jij hebt het eruit gezegd, want anders past het allemaal niet meer in de kast. Er zitten yogamatjes bij. Je ziet het al, die wordt veel gebruikt. En ik ben bang dat we ze nodig gaan hebben tijdens de cruise nog. Want het is natuurlijk niet het beste klimaat. Maar parapluutjes die je mag gebruiken. Nou, dan gaan we even naar de andere kant. Want ik heb een CPAP, misschien hebben jullie dat in vorige afleveringen al gezien. En je mag niet je eigen verlengsnoer meenemen. Dan moet je echt vragen. Schijnbaar is dat gevaarlijk. En die wordt dan helemaal zodanig neergelegd dat er niemand over kan vallen. Want er zijn geen stopcontacten bij een bed. En dat is natuurlijk zeer onhandig als je medische apparatuur hebt. Vergeet niet dat je ook een adapter mee moet nemen. Want het is een Amerikaanse stekker. Het is natuurlijk ook een Amerikaans schip. Dus niet zo heel gek. Dus die wordt hier dan neergelegd. En hier zo zien jullie al, dan wordt die vastgeplakt dat je niet je nek erover breekt. En hier zo gaat hij dan in het stopcontact, als je het goed doet. Wat dan gelijk opvalt is de kleine hoeveelheid met stekkers die je beschikbaar hebt. Ja, je hebt dus de Amerikaanse stekker, waar nu dus dat verlengsnoer in zit. Nog een Amerikaanse, een schakelaar, van welk licht weet ik niet. Oh, dat is boven de spiegel. Je hebt hier wel een Europese. Nou, wat is dit? Dat is netwerk, maar dat ga je toch niet gebruiken? Oh, nee, dat ga je niet gebruiken, dus daar hebben we niks aan. Maar ja, dat vinden wij zeer beperkt, want wij hebben een video-filmapparatuur. Nou, wie heeft tegenwoordig niet zijn
telefoon en tablet mee. Dus ja, ook dat moet je allemaal hier doen. En als je dan een smartwatch ook hebt, nou, het is echt drama. En het vervelende is, je hebt natuurlijk van die verloopstekkers en dan kan je leuk 2 USB'tjes op doen. Maar dat willen ze eigenlijk niet van het schip dat je niet gebruikt. Dus je moet echt heel efficiënt gaan laden. Anders heb je een probleem. Nog een kleine tip. Je kan ook de USB-aansluiting van de tv gebruiken als oplader. Nou ja, hier kan je dus lekker jezelf op gaan maken als je wil. Nog een laadje voor al je rotzooi. Nou, hier zit de kluis. Die kan je beveiligen met een code. En hieronder zit dan de koelkast. Oh, dat valt er bijna uit. Nou, als je aquaklas hebt, dan krijg je een gratis flesje met bubbeltjes. En er is wat erin zit. Op dat, nou, want dat is van mezelf. Ja, dat moet je allemaal betalen. Hou er rekening mee, je betaalt gewoon wel de hoofdprijs als je iets uit de minibar gebruikt. Dus ik zou het, als het niet nodig is, niet doen. Wat je wel iedere dag krijgt als je aquaklas hebt, is 2 flesjes met water. Dat is makkelijk. Als je aan wal gaat, dan hoef je niet gelijk naar een winkel om te drinken. En ja, er staan natuurlijk glazen. Nou, als je ze hebt gebruikt, worden die ook netjes voor je afgewassen. Nou, dan hebben we nog 3 laden. Nou ja, het zijn eigenlijk allemaal dezelfde formaat laden. Daar kan je kleding en apparatuur in doen. We hebben een tv. En die kan ook nog die kant opdraaien. Dus als je uit bed wil gaan kijken, kan dat ook. Laat even zien, dan laten we hem even zien met het bed erbij. Als die gedraaid is. Dus je moet wel op je zij gaan liggen of een beetje met een scheve nek gaan zitten kijken. Kijk, als je natuurlijk op de bank zit, dan zit je er recht tegenover. Er zit ook een kaartje bij van de steward. Jeffrey heet onze steward. Als er iets is, kan je hem altijd bellen. Nou, dat heeft hij ook bij de CPAP gedaan met het verlengsnoer. Dat wordt zo gebracht. Dus, of een naaldencontainer. Als je naalden of zo nodig hebt, dan krijg je ook een naaldencontainer. Dat zal ik even in de badkamer laten zien. Kijk, dan krijg je gewoon zo'n naaldencontainer. En aan het eind van de cruise wordt die dan voor je veilig verwerkt. Nou, we hebben dus dan een bank, dat hebben jullie al gezien, waarop je tv kan kijken of gewoon lekker kan zitten. Met een tafeltje. Het tafeltje zit niet vast, dus je kan hem overal zetten waar je wil. Ja, wat hebben we verder eigenlijk nog? Het balkon. Oh ja, natuurlijk, het balkon. Met schuifdeur. Nou, ik ga speciaal voor jullie de kou in. Want echt lekker is het vandaag niet. We hebben regen. Dit is het balkon. Ik ga echt niet zitten nu, want het is nat, hè, die stoel. Maar bij deze kamers, bij de aquaklas, heb je dus ook een voetenbankje extra. Dat je lekker zo met je benen erop kan zitten. Maar dat heb je niet bij de andere kamers. Dat is gewoon alleen een stoel en een tafeltje. En zoals jullie misschien kunnen zien, is het een lekker ruim balkon. Je kan echt met je benen lang uit gaan zitten als je dat zou willen. Helaas is het weer op dit moment niet dat je er zoiets hebt van nou lekker buiten zitten. Maar het zou kunnen. Ja, en wat we ook vermoeden, maar dat weten we niet 100% zeker, dat hebben we niet terug kunnen vinden, is dat de kamer wat ruimer is bij de aquaklas dan een gewone balkonhut. Dus ja, laten we nog even de kamer zien vanaf het balkon. Dan kan je zien dat het best wel een ruime kamer is. Nou, ik denk dat jullie het belangrijkste wel hebben gezien, maar wat ik nog niet heb verteld. Als je dus aquaklas hebt, dan heb je toegang tot de spa. Het is niet zo dat je alles van de spa mag. Je mag in de Persian Garden, kan je lekker op warmtestoelen gaan liggen. Nou, er zijn sauna en dergelijke. Ramon, ben jij in de sauna al geweest? Nee, ik heb hem alleen gezien. Oh, nou ja, ik ga er sowieso niet in, maar goed, het zou mogen. En ja, er zijn ook spa-behandelingen. En op bepaalde dagen kan je, omdat je aquaklas hebt, ook korting krijgen op behandelingen als je zou willen. Hou er rekening mee, dat is duurder dan als je bijvoorbeeld in Nederland een behandeling laat doen. En er is ook een kapsalon en dergelijke waar je haar kan laten doen. Of massages of wat je maar wil. Wat je ook hebt, maar dat is niet speciaal voor aquaklas. Je hebt ook hier zo een speciaal overdekt zwembad, zeg maar met warmtebaden waar je lekker heen kan. Dus dat zullen jullie in de rest van het filmpje ook nog een keer tegenkomen.
Ja, en omdat we aquaclass hebben, gaan Cindy en ik zo vaak als het kan ontbijten bij Blue. En dan zit je echt een stuk relaxter en je krijgt bediening. En je krijgt dan ook bijvoorbeeld gratis jus d'orange, vers geperste jus d'orange. En je kan smoothies nemen. En 's avonds gaan we ook vaak eten bij Blue. En dat kan alleen als je aquaclass bent. Ja, want normaal moet je anders bij Grand Cuvée in de main dining room, zoals dat genoemd wordt, eten. Sorry. Ja. En wij mogen dus naar Blue. En ik moet zeggen, het is een veel gezelligere sfeer. Het is bij Blue, er zijn ook blauwe glazen. En het zijn allemaal een beetje blauwe decoraties. En ja, het is wat sfeervoller gewoon om daar te eten. En ja, we hebben ook Portugese vrienden ontmoet aan boord. Dus we gaan ook regelmatig daarmee bij Blue eten. Dus dat is een leuk tentje om te zitten. Omdat het ook wat kleinschaliger is, gaan die obers je ook steeds beter kennen. En dat maak je een praatje. Dat is echt een heel leuk sfeertje. Ja, want als je in de Grand Cuvée gaat, dus de andere main dining room, dan heb je dus ook steeds een andere ober. En hier weten ze sommigen zelfs je kamernummer als je nog maar komt aanmelden. Dus dat is natuurlijk wel bijzonder. Zeker als je nagaat hoeveel mensen er eigenlijk aan boord zitten. En dat dat ook wisselt per week wie er allemaal op zitten. Dus voor de rest zijn ze ook super vriendelijk allemaal daar. Ja. Hadden we het van het gratis water al verteld? Ja. Oké, nou, dan hebben we volgens mij alles verteld van onze aquaclass hut. Ja, of we zijn iets vergeten, maar dan zullen we dat later nog wel toevoegen voor jullie. Dus ik hoop dat jullie er wat aan hebben gehad. Dus hou er rekening mee in ieder geval als je medische apparatuur hebt. Of veel spullen moet laden, weinig stopcontacten. Dus vraag een verlengsnoer, dan kan je misschien nog wat meer laden. Ja, en wat misschien ook wel handig is, wij vinden het hier qua opbergruimte wat minder. Misschien dan Cindy even van het bed onderaan optillen. Want daar hebben wij onze koffers geplaatst. Ja, die leggen we gewoon onder het bed. En als je bijvoorbeeld ook spullen hebt die waardevol zijn en je hebt een koffer die op slot kan, zou je dus ook kunnen besluiten om het even in je koffer te doen, in je koffer op slot en dan onder bed. Dan heb je als het ware een soort extra kluisje gecreëerd. Nou, dat was het. Dat was de rondleiding van onze stateroom, oftewel balkonhut. Vond je dit filmpje leuk? Geef ons dan een duimpje alsjeblieft. Als je de volledige cruise wilt zien, klik dan op de link in de omschrijving of op de link aan het einde van onze video. Wil je nog meer leuke filmpjes zien? Kijk dan eens op ons kanaal Dutch Travel Couple. In onze cruisevideo's laten we onze ervaring aan boord zien en onze belevenissen aan de wal. Bedankt voor het kijken en we hopen je snel te zien in een van onze andere video's. Doei!